Vrijdagnacht 1 uur. In de Brusselse binnenstad in Café Falstaff heerst nog grote activiteit. De lichtploeg is met man en macht bezig de hele zaal overvloedig van spotlights te voorzien. En de balletmeisjes repeteren lopend op hun laatste benen voor de zoveelste maal het dansje dat de volgende morgen om 7 uur voor de camera moet worden gedaan. Producer Rob Houwer en regisseur Paul Verhoeven, dezelfde van Turks Fruit en Wat zie ik, proberen het eens te worden over het liedje dat de volgende morgen door Riet Henius zal worden gezongen. En hoofdrolspeelster Monique van der Ven denkt op dit moment allerminst aan haar rol als Keetje Tippel, maar probeert alleen te voorkomen dat zij staande in slaap valt. Cameraman Jan de Bont, sinds de samenwerking in Turks Fruit ook Monique's echtgenoot, is te druk bezig om in slaap te vallen. Maar hij maakt wel de indruk dat eigenlijk best te willen. En dat alles voor Keetje Tippel, de verfilming van de boeken van Neel Dof. Keetje is een dochter uit een arm Fries arbeidersgezin dat rond de eeuwwisseling naar Amsterdam trekt en daar nog meer armoe lijdt dan het in Friesland al gewend was. Nadat eerst de oudste dochter Mina als prostituee de kost voor het gezin moet verdienen, wordt ook Keetje ingeschakeld en verwerft daarmee haar bijnaam Keetje Tippel. Ongeluk. Ja, nee, maar... De volgende morgen om 6 uur is de ploeg weer present. De scène die hier nu zal worden opgenomen speelt zich af in een café Chantant zoals dat er rond het eind van de vorige eeuw uitzag. Er wordt een dansje gedaan op het toneel, een soubrette zingt een levensliedje en de bezoekers kunnen de voorstelling volgen, ruim voorzien van spijs en drank. Om 7 uur ben ik een stuurman, zeg. Attentie! Kilo's, geluid! Het goud ligt op de straten. Mensen, het goud ligt op de straten. Mensen, het goud ligt op de straten. Want dat zit in de gaten. Dat zedenbrekers praten. Oh, sorry. Ja. Gaat het verder naar wens? Nou ja, wat is nou, zo'n productie gaat nooit naar wens natuurlijk, want je wilt altijd zo anders en beter dan je het krijgt. Dat kan toch niet anders, maar eigenlijk draaien we redelijk op schema en wat ik gezien heb tot nu toe vind ik erg mooi. De rustjes dus, hè? Het materiaal wat we gedraaid hebben. Iedereen is wel moe, hè? Of ik moe ben? Nee, iedereen is wel moe dan. Iedereen is doodmoe, ja. We worden uitputtend behandeld, ja. Nou ja, dat kan niet anders. Het is toch nog 10 weken en dat is eigenlijk toch al veel langer dan een normale productie. Maar de dagen zijn vreselijk intensief. Hè. Het is 's morgens vanaf 6 uur, half 7 tot dikwijls 11 uur, 12 uur. En soms hele nachten nog erachterdoor. Maar ja, aan de andere kant, die film is al hartstikke duur. Hè. Het kost twee keer duur dan een normale speelfilm. Hoe duur wordt die? Nou, in de buurt van de 2 miljoen zeker. En het is absoluut onverantwoord om daar 3 miljoen van te maken. Want het komt natuurlijk absoluut niet meer terug, dat geld. Ik bedoel, zelfs al zou die in Nederland even goed lopen als Wat zie ik en Turks Fruit samen, dan zit je nog heel moeilijk. Alles wat mooi is in het leven, kan geld alleen je geven. En wie dat na wil streven, koper, goud of zilver, goud, papier. Er zitten in deze film ook nogal wat erotische scènes. Net als dat in Turks Fruit was eigenlijk. Jouw man is Jan de Bont, cameraman van deze film. Is dat nou niet vervelend om die erotische scènes te moeten spelen terwijl jouw eigen man aan de camera staat? Is moeilijk, is erg moeilijk. En daar hebben we natuurlijk uit en na doorgesproken. Maar je kan je natuurlijk nooit van tevoren echt realiseren hoe het zal gaan worden. Omdat tijdens Turks Fruit kennen we elkaar wel, maar hadden we geen relatie samen. En het is, tegenvallen we niet zeggen, maar het is wel heel zwaar. Dus je moet mentaal gewoon ontzettend goed op de been blijven en erg veel praten. En de vertrouwensband gewoon blijven vasthouden, want anders red je het niet. En dat is goddank gebeurd. We zijn klaar met die scènes en het staat erop. Godzijdank. Rutger Houwer, Monique's tegenspeler, heeft een hekel aan het wonen in hotels. Daarom kocht hij een tweedehands autobus, richtte die samen met vriendin Ineke in als woonverblijf en rijdt zo door heel Nederland met de productie mee. In Keetje Tippel speelt Rutger Houwer Keetjes welvarende vriend, die haar geborgenheid belooft, maar in de praktijk blijkt Hugo toch niet zo'n aardige jongen te zijn. Nou, Hugo is een gewoon snertvent, een dandy, een bon vivant, een opportunist.
Een racist, noem maar op, alles wat slecht is gewoon. En daar werp ik mij vol overgave op. Dat vind je leuk om te doen? Ja, enig. Ik bedoel, ik heb gewoon meer te spelen, zei ik toen. Koper, goud of zilver, als papier, geld. Aardigheid geeft niks, zolang als het van geld is. Geld maakt wordt te vaak gezegd, alles kom is keurig recht. Leven de poel als je het zonder moet doen, dan wat alles wat recht is, juist rood.